en welkom bij Jolly Dutch. In deze video laten we zien hoe je In Too Deep speelt. De diepzee is de laatste plek op aarde die nog niet ontdekt is en 5 duikbedrijven gaan de uitdaging aan. Als investeerder wil je natuurlijk in het juiste bedrijf investeren en dat bedrijf helpen om steeds grotere dieptes te bereiken om zo de waarde van het bedrijf te vergroten. Als speler koop je aandelen in de 5 bedrijven. Aan het einde van het spel bereken je jouw vermogen door je aandelen te vermenigvuldigen met de waarde van het bedrijf. Doe dit voor alle bedrijven waar je aandelen in bezit en tel deze op. De speler met de hoogste totale vermogen wint het spel. In Too Deep is voor 2 tot 4 spelers, duurt ongeveer 30 minuten en is geschikt voor spelers van 10 jaar en ouder. Voor 2 spelers zijn er wat extra regels, die leggen we aan het einde uit. Leg de 5 duikbedrijven in het midden van de tafel. Gebruik voor het eerste spel de kant zonder sterretje. Ieder bedrijf heeft een unieke expertise die voor een voordeel zorgt. We geven later wat voorbeelden. De kant met het sterretje geeft ieder bedrijf een geavanceerde expertise die het spel uitdagender maakt. Dit zijn de diepte- en aandeelkaarten die 2 functies hebben. We noemen ze de DA-kaarten. Als ze zo gespeeld worden, dan geven ze de maximale diepte aan waarop een bedrijf duikt. En als ze zo worden gespeeld, dan is het een aandeel in het bedrijf, in dit geval het gele. De dieptes lopen van 1 tot 100 en van ieder bedrijf zijn er 20 aandelen beschikbaar. Schud de stapel met DA-kaarten en maak een gesloten trekstapel. Deel elke speler 6 kaarten. De speler met de laagste kaart is de startspeler. Met de klok mee krijgt de tweede speler 1 extra kaart, de derde speler 2 extra kaarten en de vierde speler krijgt 3 extra kaarten. Daarna kiest iedere speler 2 aandelen. Draai een aantal DA-kaarten open gelijk aan 2 keer het aantal spelers. Beginnend bij de startspeler kiest iedereen een kaart uit en legt die als aandeel voor zich neer. Maak nog een rondje, zodat iedere speler 2 aandelen voor zich heeft liggen. Je bent klaar om te beginnen. Met de klok mee speelt ieder zijn beurt. De startspeler begint en je blijft spelen tot de trekstapel leeg is. Schud daarna de aflegstapel tot een nieuwe trekstapel en speel verder. Als de trekstapel voor de tweede keer leeg is, eindigt het spel. In je beurt heb je de keuze uit 3 acties. 1. Een aandeel kopen. Speel uit je hand een DA-kaart met daarop het aandeel dat je wil hebben. De kosten voor dit aandeel zijn het aantal aandelen van dit bedrijf die al voor de spelers liggen. Stel, je wil een aandeel van het gele bedrijf kopen en er liggen er al 4 van bij alle spelers samen. Je moet nu 4 extra kaarten uit je hand afleggen op de aflegstapel. Dat mogen willekeurige kaarten zijn. De volgende die een aandeel wil kopen in dit bedrijf zal vanaf nu dus 5 kaarten moeten betalen. Sorteer de kaarten voor je op tafel zo dat alle spelers altijd kunnen zien hoeveel aandelen je in een bedrijf hebt. 2. Verder afdalen. Kies een kaart uit je hand met een dieptewaarde die hoger is dan de waarde die er al ligt. Je kijkt bij het verder duiken alleen naar de nummers, niet naar de kleur. Leg deze met het nummer op de vorige kaart. Door de duikers verder te laten afdalen wordt het bedrijf meer waard. Aan het einde mag je nu jouw aandelen met 3 vermenigvuldigen in plaats van 2. Let op, het is verleidelijk om grote sprongen naar beneden te maken, maar pas op, want daarmee beperk je de groei van het bedrijf, omdat er minder nummers overblijven om te spelen. Je mag ook dieptekaarten spelen bij bedrijven waar je geen aandelen van bezit. Dat kan aardige tactische mogelijkheden opleveren. Sommige bedrijven geven je extra expertise bij het afdalen. De oceaan- en kustonderzoekers bijvoorbeeld geven je het recht om een aandeel uit je hand aan te kopen met 2 korting. Dit mag ook een aandeel in een ander bedrijf dan de oceaan- en kustonderzoekers zijn. De kosten kunnen nooit negatief worden. Er is nog een voordeel bij het spelen van een dieptekaart: dividend. Als je een dieptekaart speelt die in een nieuw tiental zit ten opzichte van een vorige kaart, krijgen alle spelers die een aandelen in dit bedrijf hebben een beloning. Alle aandeelhouders krijgen 1 kaart van de trekstapel per aandeel in bezit. Stel, je speelt deze dieptekaart. Dan ga je van een dieptekaart in de 30 naar een kaart in de 40. Ik zou dan 3 kaarten dividend krijgen en mijn mede-aandeelhouder 2 kaarten. 3. Een nieuwe DA-kaart trekken. Trek een kaart van de trekstapel en neem deze op hand.
Als alle spelers een nieuwe DA-kaart trekken, dan volgt een nooduitkering en krijgen alle spelers nog eens 2 kaarten van de trekstapel. Als er ooit 2 nooduitkeringen achter elkaar moeten plaatsvinden, dan eindigt het spel direct. Als de trekstapel voor de eerste keer leeg is, dan schud je de aflegstapel en speel je verder. Bij de tweede keer krijgt iedereen nog 1 laatste beurt. Dividend wordt niet meer uitgekeerd en expertise kan niet meer gebruikt worden. Tel voor ieder bedrijf waar je aandelen in bezit de waarde van het bedrijf. 1 punt per dieptekaart en vermenigvuldig dit met het aantal aandelen dat je bezit in dit bedrijf. Doe dit voor ieder bedrijf en tel de totalen op. Dit is je totale vermogen. Let op bij de parelduikers. Ieder aandeel is 2 extra punten waard. De speler met het grootste vermogen wint het spel. Om In Too Deep met 2 spelers te spelen veranderen er een paar regels. Aan het begin ontvangen beide spelers geen gratis aandelen. In plaats daarvan worden 6 DA-kaarten opengedraaid en als aandelen voor een fictieve derde speler neergelegd. Deze krijgt aan het einde geen score. Beide spelers krijgen 8 kaarten in hun hand. Schud nu de 5 bonusaandelen in de stapel. Elke keer als er één getrokken wordt, leg je 4 kaarten open. Hiervan krijgt de fictieve derde speler een aandeel waar hij al de meeste van bezit. Bij gelijke aantallen krijgt hij het eerste aandeel dat getrokken werd. Van de overige 3 kaarten wordt de laagste, die aangelegd mag worden, als dieptekaart neergelegd bij het bedrijf waar de derde speler net een aandeel in kreeg. Meerdere bonusaandelen worden na elkaar afgehandeld. Dat waren de regels voor In Too Deep. Ben jij gehyped genoeg om de competitie uit te schakelen en als een ware Neptunus te heersen onder het wateroppervlak? We hopen dat je veel plezier beleeft aan In Too Deep en zien je graag terug bij een nieuwe uitlegvideo van Jolly Dutch. Tot later!